Ik was 17,5 en ik was helemaal niet bezig met oorlog. En natuurlijk, je ziet wat op tv en al, maar wat het echt inhoudt, dat merk je pas als je daar bent. En ik was zo naïef als maar zijn kon, dat ik dacht, oh nou, dat doe ik wel even. En je romantiseerde toch in je hoofd. Nou wauw, ik ga mensen helpen, ik ga iets goed doen, die kindjes, noem maar op. En dan kom je daar. Ja, dat is wel een reality check. Bosnië nog niet zozeer, want dat was echt een vredesmissie. Maar Irak, daar was nog echt oorlog. Ik heb niet direct in vuurgevecht gezeten. Ik zat veilig op een kamp. En we hebben daar een raketaanval gehad. En toen moesten we de bunker in. Maar het feit dat ik daar in die bunker zat en het niet weten wat er ging komen, wat er buiten gebeurde. We kregen nul informatie. Daar ben ik niet zo goed in. Nee. Ja, toen ik terugkwam van Irak, mijn moeder had een welkom thuisfeestje geregeld. En ik weet nog dat een van mijn vriendinnen me huilend in de armen viel en zo blij dat ik terug was. En toen dacht ik, nou, doe niet zo gek. Ik ben gewoon 4,5 maand weg geweest, dus niet zo moeilijk doen. En ik weet dat ik daarna naar de wc ging en ik sloot mijn ogen. En ik was gewoon terug in Irak. Ik hoorde, ik proefde, alles was Irak. En dat ik dacht, volgens mij heb ik gedroomd. Volgens mij was het een droom dat ik thuis was. En toen deed ik mijn ogen open en toen zat ik op de wc en dat ik dacht, nee, ik ben echt thuis. Ik, weet je, lichamelijk was ik hier en geestelijk was ik daar. En dat heeft heel lang geduurd voordat ik geestelijk ook weer hier was. PTSS heb ik opgelopen in Irak. En dat is iets wat ik voor de rest van mijn leven meedraag. Dat maakte ook dat ik overal gevaren in zag en dat iedereen mij iets aan wilde doen. Dus er is een stukje weg wat niet meer terugkomt. Nee, in 2006 hadden ze me gevraagd om een toespraak te houden in de Ridderzaal. Ja, daar zaten alle belangrijke mensen en dan kom je daar als, volgens mij was ik 24 of zo, dan mag je je verhaal doen. Op 8 november 2004 was het dan zover. In Irak voelde je van begin af aan de spanning en de dreiging. Alle dreiging en spanning zijn nog wel te overzien als je in het uitzendgebied bent. Maar zodra je thuis komt, begint het verwerkingsproces. Veteranendag is... Je komt in een warm bad. Je komt even thuis. Soms kom je iemand tegen waarmee je samen op uitzending bent geweest. En dat maakt voor mij als veteraan zijn de Veteranendag heel mooi. Wat ik zeg, het is een stukje thuiskomen.